Deze man die hoeft zichzelf niet voor te stellen, want dat is de bekende keeper Ed McCone. Die zaal zit hartstikke vol. Je films zijn geweldig van kwaliteit. Wat vind jij van het verloop van vandaag? Ja, ik denk dat er nog twee levels omhoog gaan uit de ABFF de hele tijd. Je weet het ook dat wij heel veel films binnen gehad om een selectie te maken. Ik denk dat wij hebben een heel mooie keuze gemaakt vandaag hier om in de zaal te vertonen. Dus er zijn allemaal super mooie films. Ik ben benieuwd die straks de winnaars zullen worden allemaal. Dat weet ik niet. Had je het verwacht dat het zo druk zou worden vandaag? Nou, ik heb het wel gemerkt. Want we hebben best dit jaar heel collectief goed samengewerkt. En heel ver aan de communicatie gewerkt. Dus ik had het een beetje verwacht. Het resultaat wordt beter dit jaar. Ben je er blij mee? Ik mag wel blij zijn. Maar ik kan altijd nog meer wensen. Maar het is wel super blij. Dit is de hoogpunten van het ABV van alle tijd. Qua publiek. Oké, en wat gaat er verder gebeuren met het ABFF Festival? Want jij zegt dat het is nou twee niveaus hoger dan voorgaande jaren. Ja. En waar komt dat door, denk je? Kijk, het gaat om niet alleen film. Het gaat om ook mensen bij elkaar komen. Het gaat ook om hun ervaring uit te wisselen. Netwerken. De belangstelling is best groot. En daarom verwachten wij dat wij vanaf volgende jaar, in plaats van maar één dag festival naar weekendfestival overstappen. Dus het plan is juist volgend jaar groot nog te pakken. Dankjewel, veel succes.